Zeilen is dit. We hebben de bijkeuken vol en de garage zit vol. En de buren hebben het allemaal vol. Allemaal water. Schrik of net? Ja. Ontzettend zet. De buren hadden ook al buren dat zet. Die zitten bij hun in het water. En die had de kelder ook vol volgens mij. Ja. En de brandweer wil niet komen. Nee, dat zo? Die wil net bij hun komen. Nee, ik ben andere prioriteiten niet voorgegaan. Ja, want het is hier een grote crisis hier in Boetenpost natuurlijk. Ja, alleen maar buitenpost. Is dit voor het eerst dat je dit mij meidje? Nou, hier of 20 lien had hier ook een overstroming west, maar net zo slim nog. Nee. Sterkte ermee. Wat denk je? Mij het mooie waar even de leersers onder de boeten? Ja, zoiets. Dus dat, het is goed weer. Ben je niks krokken? Nou, net skrokken. Her eerder dit werd er gewoon, maar dit is nou wel extreem. Werd er in de keuken zo, dus ja. Ja, want hoe liekt het met de skeer bij hem thuis? Nou ja, we zijn aan het keuken verbouwen, dus de vlier is eruit. Dus in dat opzicht is het wel goed. Ja, het is wierd, maar het droeg het wel weer. Je denkt nou een mooi blokje om te kuieren. Even zien bij het wetter daar, nou ja, het stroomt allemaal de sleet in. Ja, ik heb dit nog niet eerder meegemaakt. Wel water op de straat, maar dit nog nooit. En onze bijkeuken staat onder water, maar goed, dat gaan we weer opruimen. Maar ja, dit is wel spectaculair. Dit had ik niet zo verwacht. Eerst nog maar even afwachten dat er niet nog een bui komt met het schoonmaken. Dat hoop ik wel, want dan hebben we echt een probleem. Want het staat echt nog behoorlijk hoog. Ja, de bijkeuken is al weg, maar ja, je ziet het wel, het loopt haast niet weg. Hè? Dus dat wordt nog een heel verhaal.